volgende onderdeel van deze fotografie-show is jouw foto bewerkt. En in deze editie bewerken we deze ingezonden foto van Yvonne de Munnik. En ik open het fotobewerkingsprogramma even met deze foto en dan gaan we aan de slag. Ik heb de foto geopend in Lightroom Classic, waarin ik de foto ga bewerken. En allereerst, wat ik altijd meegeef, dat heb ik ook bij eerdere fotobewerking al gedaan, is als je een foto gaat bewerken, zorg ervoor dat je een plan hebt. Uiteraard kun je gewoon deze schuifbalkjes gaan gebruiken om te kijken wat er gebeurt. Maar vaak is het efficiënter en werkt het sneller om een bepaald idee te hebben wat je met die foto wilt gaan bereiken. Wat ik hier voor mij zie is een mooie foto gemaakt met een lange sluitertijd, mooie stenen, wat echt het onderwerp van de foto ook is. En er is best veel lucht te zien, maar ja, de lucht is niet echt heel interessant. Dus dat voegt naar mijn mening niet zo heel veel toe. Daarnaast is er ook relatief weinig kleur aanwezig. En je kan wel even kijken met bijvoorbeeld levendigheid wat er mogelijk is. Dus dan zie je wel dat ja, de koelere tinten in de lucht aangezet worden. En de groenere tinten echt wel duidelijk zichtbaar worden. Alleen deze kleur, het komt een beetje, ja, een beetje chemisch giftig over op mij. Ja, zelf zou ik bij deze foto ervoor kiezen om om te zetten naar zwart-wit. En hier kan ik ook gelijk een goede weergave laten zien door hier op zwart-wit te klikken en even het contrast te verhogen, wat er een beetje mogelijk is in de foto. En wat ik wel mooi vind is dat het met wat meer contrast, dat je het grote verschil krijgt tussen de stenen en het water. En nou, nogmaals, de lucht zou ik een stuk van afknippen. Dus ik denk dat dit een 16 bij 9 foto, dat die uitsneden, dat het heel mooi werkt. Dus een klein laagje lucht en dan voor de rest gewoon de stenen en het water. En dan in zwart-wit. Nou, verder, wat dan wel kan met zo'n foto als je hem op deze manier omzet, is bepaalde delen wat lichter maken. Dus je kan de mooiste delen van de stenen misschien net ietsjes oplichten met bijvoorbeeld een penseel of met een radiaalfilter. Dus dat is ook mijn idee. Verder de stenen in de voorgrond, met name deze twee. Ze zijn best wel prominent aanwezig en aan de andere kant wel out of focus. En ja, dat stoort mij een klein beetje, om het zo maar te zeggen. Dus daarom zou ik deze juist wat donkerder willen maken. En dan wat mooiere stenen met de begroeiing wat lichter willen maken hier in de achtergrond. Dus ik denk dat ik deze hoek gewoon wat donkerder ga maken, zodat dit iets minder opvalt. En dit valt nu juist op, zoals je ziet, omdat dit net een wat lichter gedeelte is. Nou, idealiter hebben we het gedeelte wat in focus is, prominent in beeld. Dus laten we eens kijken of we dat voor elkaar kunnen krijgen. De hoeveelheid contrast die ik nu heb toegevoegd is misschien een beetje te veel. Dus dat zet ik ietsjes terug. En verder, ik kijk heel even of er over- of onderbelichting aanwezig is. Ik druk op de J op het toetsenbord. Dan zie je dat deze stukjes net onderbelicht zijn. En zelf vind ik het geen probleem bij een zwart-wit foto als er een paar delen zijn die net wat detail verliezen. Dit is ook echt minimaal. En aan de andere kant wil ik even kijken of ik de lichte delen misschien nog ietsjes lichter kan maken. Een beetje echt doffe zwart-wit foto's, daar hou ik zelf niet zo van. Dus dat je heel veel middengrijs tinten hebt. En dat heb je al heel snel als je hem zo houdt. Maar je ziet dat als je die lichte delen wat lichter maakt, dat die stenen, ook hier, gewoon veel beter tot uiting komen. En zonder dat er eigenlijk overbelichting optreedt. Het is wel vrij licht hier, maar misschien dat we dat straks nog ietsjes donkerder maken in dit een beetje aan de rand. Maar in dit gedeelte vind ik het op deze manier in ieder geval wel heel erg mooi werken. Overigens wel complimenten moet ik zeggen voor de compositie. Want die vind ik wel heel erg sterk hier. Een inleidende lijn zo vanuit de linker onderhoek. Dus dat spreekt me eigenlijk wel heel erg aan in deze foto. Zwarte tinten maak ik niet donkerder. Want dan loopt dit al heel snel dicht. Misschien een klein beetje, maar niet te veel. En wat ook wel mooi is, is om met textuur te werken. Zeker met stenen, rotsen, waar gewoon veel detail in te zien is, kun je die textuur beter naar voren halen. Alleen wil ik dat niet toepassen op het water. En als je deze gebruikt, is dat namelijk wel het geval. Je ziet dat het best wel goed werkt voor het landschap. Maar uiteraard heeft dit ook impact op het water.
Dus dat ga ik straks lokaal toepassen. Ik wil juist dat het water die zachte structuur blijft behouden. Ik ga heel even kijken bij de zwart-wit mix. Omdat er best wel wat groen te zien is, ben ik benieuwd wat er gebeurt als ik dit groen wat lichter maak. Dus dan zie je eigenlijk al direct dat dat wel goed werkt. Uiteindelijk wil ik meer de nadruk op dit gedeelte gaan plaatsen. Dus door daar wat lichte delen toe te voegen, nou, dat is alleen maar positief dan. En groen, ja, groen bevat vaak ook geel, dus je ziet dat het ook een positief effect heeft. Dus die zet ik ook ietsjes omhoog. En aan de andere kant, we kunnen even kijken wat blauw doet als we die omlaag zetten. Ja, dat heeft alleen impact op de lucht, waar ik straks toch een, ja, deel van af wil halen. Die wil ik eigenlijk ook niet te donker hebben. Laten we die uitsnede alvast maken. Want dan hebben we een iets beter beeld bij hoe de foto eruit gaat zien en wat er precies in de foto blijft. Dus ik ga naar het uitsneden gereedschap. En nou, de 16:9 vind ik altijd wel een mooie verhouding. Nou, ik moet zeggen dat geeft in dit geval nog te veel lucht naar mijn zin. Aan de andere kant wil ik niks van de rechterkant afhalen. Ook niks van de linkerkant. Want ja, dit stukje vind ik gewoon mooi. En hier wil ik ook niet. Ja, een klein beetje kan wel, maar niet te veel. Dus ik ga toch naar een andere verhouding. Misschien moeten we naar een 2:1. En ik denk dat dat in dit geval een goede keuze is. Verder zet ik de horizon gelijk even recht. Er zit misschien een klein beetje vervorming in. Ik zal straks even bij de lensfouten kijken. Of het lensprofiel geselecteerd is. Gereed. Lenscorrecties. Nou, die is niet geactiveerd. En je ziet nu al dat er een behoorlijke bolling uitgehaald wordt door de correctie in te schakelen. Dus eens kijken of dat een beetje overeenkomt met de lijn. Nou, nu loopt hij wel ongeveer parallel. Dus wat dat betreft loopt die horizon nu wel netjes. Deze heb ik toegepast nu. Zwart-wit mix hebben we toegepast. Nu kan ik nog heel even kijken wat dat doet met de lucht. Als ik hem nog iets donkerder maak. Op zich is het wel mooi om net deze wolkjes iets beter zichtbaar te hebben. Dus nou, blauw staat nu op min 100. En eventueel kan ik kijken of aqua of... Nou, dat heeft weinig impact hierop. Door dit juist wat donkerder te maken, gaat juist dit gedeelte meer opvallen. Dus wat dat betreft meer focus op dit gedeelte. Details kijk ik straks nog heel even naar. De foto is sowieso met een lage ISO-waarde gemaakt. Dus dat zorgt voor geen ruis uiteindelijk. Maar we kunnen de foto misschien nog wel ietsjes verscherpen. Hoewel dat ook lokaal uiteraard toegepast kan worden. En transformatie hoeven niet toe te passen. Geen vallende gebouwen. En een vignet kan werken. Alleen vind ik het zelf wat minder mooi als je lichte hoeken hebt. Die je echt donkerder maakt. Dus op zich werkt het idee wel goed, vind ik, om de focus meer in het midden te krijgen. Alleen vind ik het hier in de lucht een iets minder mooi effect hebben. En dan kun je wel de hooglichten beschermen door deze naar rechts te schuiven. Dus dan zie je dat die hoeken weer net ietsjes lichter worden. Maar het effect blijft uiteindelijk wel aanwezig. Ik ga hem wel ietsjes toepassen, maar niet te heftig. De ronding nog ietsjes groter. En dan de doezelaar, die hou ik vaak op een vrij hoge waarde, zodat het effect heel mooi afloopt. Dus dit is het effect van het vignet. Dat bevalt me wel, moet ik zeggen. En dit gedeelte kunnen we misschien nog wel ietsjes meer gaan oplichten, met name het water. Dus hoe kunnen we dat doen? Dat kan met een penseel, het kan met een radiaalfilter. In dit geval ga ik voor een penseel. Wat ik doe is, ik zet de hooglichten in de plus. De witte tinten zet ik ook in de plus. En deze waardes, die gok ik nu een beetje. Die wil ik straks misschien nog wel ietsjes aanpassen. Maar dat kan ook nadat uiteindelijk de selectie gemaakt is. De penseelgrootte, ik denk dat dat prima is op deze manier. Misschien ietsjes groter. De
Doezelaar staat lekker hoog. Dat heeft mijn voorkeur weer om het afloopgebied lekker ruim te houden. En de stroom die zet ik laag. Die zet ik rond de 15. Zodat ik heel geleidelijk het effect van deze waardes in de foto als het ware kan schilderen. Verder ga ik heel even een beetje grof te werk. Wat betekent dat ik ook de stenen raak. Maar daar kan ik straks nogal wat aan doen. En even kijken, ja, is dat goed? Ik wil het hier ook al wat lichter hebben. Even kijken wat het effect is. Ja, het is geen heel heftig effect, maar je ziet dat het lichte van het water net wat lichter wordt. Hier achterin misschien nog een beetje. En als we nu kijken naar het gebied wat geselecteerd is, dan, het is hier een stukje. Nou, hier is uiteindelijk ook niet zo heel veel toegepast, zie ik. We gaan nog heel even verder. En uiteindelijk ben ik hier gewoon het contrast als het ware wat aan het opvoeren. En wat ik nu kan doen is, ik kan het bereikmasker gebruiken op basis van luminantie. Wat wil zeggen dat ik dit effect alleen wil toepassen op de lichte delen van de foto. Dus ik klik hier op luminantiemasker tonen. En dan kun je zien waar het toegepast is, maar in de donkere delen wil ik het niet toepassen. Dus als ik net op die steen heb geraakt, dan wordt het daar uiteindelijk niet toegepast. En links staat voor donker, rechts staat voor licht. Dus links wil ik het niet hebben, dus daardoor kan ik zo het bereik aanpassen. Waardoor het effect met name effect heeft dus, de aanpassing heeft met name effect op de lichte delen, het water. Klik op gereed om dat toe te passen. Ik wil ook al een beetje misschien wat lichteffectjes op de steen hebben. Laat ik daar heel even een soort van radiaalfilter voor gebruiken. Dat kan wel. En dan moet ik me heel even omdraaien, zodat het effect binnen het radiaalfilter toegepast wordt en niet buiten, zoals dat nu het geval is. Dus omkeren, klik ik hier aan. En nu zie je dus een beetje een licht effect wat hier op deze steen valt. En als ik op de rechtermuisknop klik, kan ik op dupliceren klikken. Dan wordt er eentje bovenop geplaatst, maar dat punt kun je als het ware ook verplaatsen. Dus op deze manier kan ik die stenen net wat lichter maken. En als je wilt voorkomen, in dit geval dat het water hier nog een keer lichter gemaakt wordt, kun je ook hier weer kiezen voor een bereikmasker op basis van luminantie. En in dit geval zeggen we, het moet juist wel toegepast worden op de donkere stukjes, maar niet op de lichte. Dus in dit geval schuif ik de lichte delen die hier rechts staan, die haal ik dan uit de selectie. En dan zie je ook dat het effect met name toegepast wordt op de donkere delen. Nou, zelf vind ik het altijd een leuke techniek om toe te passen, omdat je echt heel erg kan gaan sturen wat het meest opvalt. Nou, wat ik net ook aangaf is dat ik de voorgrond wat donkerder wil maken. Kan eventueel met een radiaal filter, kan eventueel met een gegradueerd filter. Laten we die ook gelijk even gebruiken. En wat ik hier ga doen is, ik ga hier de belichting aanpassen. Die zet ik in de min. En ik trek dat vanuit de rechteronderhoek omhoog. Zo. Die hooglichten zet ik ook ietsjes lager, zodat dit wat donkerder wordt. Dit wil ik niet te laag. Op zich heeft het wel een positief, het heeft wel een positief effect. Alleen heeft het een iets te heftig effect op het water, denk ik. Dus ik ga de wat lichtere delen ietsjes uitsluiten. Wederom met een bereikmasker. Dus je ziet dat het bereikmasker best wel krachtig is om te gebruiken om de effecten net iets selectiever toe te passen. Dus nu zie je dat het met name effect heeft op de stenen. Hier nog een klein beetje in het water, maar dat is minimaal. Dus dan kan ik hem zelfs ietsjes omhoog schuiven. Zo. Even het effect bekijken. Nou, dit is nog net wat te licht naar mijn zin, dus hier gaan we nog iets overheen plaatsen. Dat doe ik heel even met een radiaalfilter. Maar in plaats van het licht maken, maak ik het nu donkerder. Dus op deze manier zie je dat je ook op deze manier dus
dat ja, wat kunt laten verdwijnen als het ware, zodat het niet meer zoveel aandacht trekt. En nu, omdat de voorgrond zo donker is, gaat uiteindelijk de aandacht direct naar dit gedeelte toe. Nou, hier is het ook nog vrij licht, dus hier kun je ook zeggen van nou, dit kun je ook wat donkerder maken, zodat dit wat minder aandacht trekt, want dan gaat er nog meer aandacht naar dit gedeelte. Kan ook prima, denk ik, met een radiaalfilter. Ik zoom even ietsjes uit naar, even kijken, 60%, nee, dat past nog steeds niet. Even een kleine weergave. Met het radiaalfilter kan ik dan ook makkelijk even vanuit buiten de foto om een radiaalfilter plaatsen. Dus ik kan op deze manier dus best makkelijk, deze moet ik even omdraaien, kan ik een donker radiaalfilter aanpassen, wat dan op dit effect, dit gedeelte effect heeft. Deze, het gegradueerd filter ga ik toch iets minder heftig maken. Soms is het goed om ook even de foto net wat kleiner te bekijken. Deze schuif ik ietsjes terug. Zo. En ik denk dat we aardig zo op weg zijn. En wat ik al eerder heb verteld, is een techniek waarin je, ja, je kan blijven sleutelen aan zo'n foto om dat helemaal perfect te maken. Wat ik nu niet eens heb toegepast, bedenk ik me nu, is die structuur waar ik het eerder over had. Dat is wel mooi om nog heel even te laten zien. Ik zet hem even op passend. En ik ga terug naar het radiaalfilter. We hebben hier natuurlijk de steen wat lichter gemaakt, maar ik kan nu ook zeggen die textuur, die wil ik een beetje aanzetten. Dus je ziet dat het contrast dan ook een beetje toeneemt in dit gedeelte. Nou, dat kan ik bij deze ook doen. Dus dan oogt dat als het ware een stukje scherper, zeg maar, in dat gedeelte. Nou, hier kun je aan blijven sleutelen om te kijken hoe je dat lichteffect als het ware helemaal mooi kunt krijgen. Ik denk dat het idee wel duidelijk is. En om de video niet te lang te maken, ga ik het hier heel even bij laten. Om heel even aan te geven waar we waren en waar we zaten. We zaten natuurlijk in een grotere foto, maar er is een stukje afgesneden. En uiteindelijk voor gekozen om het om te zetten naar zwart-wit met behoorlijk wat contrast. En in plaats van dat hier heel veel focus op ligt, zie je dat nu in dit gedeelte meer de focus geplaatst is. Door dit gedeelte veel contrast te geven en die stenen wat lichter te maken en de rechterkant en de onderkant wat donkerder te maken.